grootste hit Respect, een cover van Otis Redding, werd het lijflied voor zowel de Afro-Amerikaanse burgerrechtenbeweging als de tweede feministische golf. Franklin's roots liggen in de gospel. Als kind en tiener zingt ze in haar vaders kerk. Op haar 12e en 14e is ze dan al moeder geworden, maar haar carrière gaat door. In de jaren 60 en 70 scoort ze vele top 10 hits. Ze zingt op begrafenissen van mensen uit de burgerrechtenbeweging, zoals dominee Martin Luther King, en op inauguraties van de presidenten Carter, Clinton en Obama. Haar idealistisch gedreven carrière lijkt eind jaren 70 even voorbij, maar ze komt terug. In de film The Blues Brothers bijvoorbeeld. Ook scoort ze met een duet met George Michael. Zo past ze zich voortdurend aan en blijft 5 decennia lang aan de top. 18 Grammys krijgt ze. En respect. Veel respect.